Waarom een boek over Tito Houtsma? Ja. Omdat ik denk dat hij de moeite waard is om er een boek over te maken. Tito is een jongen. En een jongen die allerlei dingen meemaakt en dingen belibbert. En hoe dingen nadenkt en wat van dingen vindt. Dat is Tito. Een aardige jongen, maar hij had wel wat orenkanten. Bij gewone dingen gebeuren wel eens dingen die het wel heel leuk vinden. Of die het heel vreemd of heel akelig vinden. En daar kerst dan een verhaal van maken. Kerst het per verhaal lezen en het maakt mij ook een beetje een beeldje aan van wat Tito is. Waarom ze het keepie maken? Ja, omdat het denk ik een boek is wat in principe schreeuwen is voor de oudste band van de basisschool en het begin van het vatsig onderwijs. Het is eigenlijk een bandboek wat ik geschikt is voor volwassenen, of een boek van volwassenen wat ik voor mij geschikt is. Dwars net zeker, zei hij. En toen had gelijk, Tito Houtsma. Kist beter net dwaan, roken is net voor zuurtjes. Hij zeeg mij even aan en blies de reek van zijn checkje omheen. Toen heeft vanzelfs nog neer rookt. Oh jawel, zei ik. Maar ik rook alleen nog sigaretten, geen check. Dat vind ik echt niks. Jetse zeer mij verheerd aan en boert een beetje naar mij toe. Rookst toch wel? Vreeg het. Ik vind het ons niet voor die. Ja, zei ik wel. Mijn omke Harke rookt ook, al jaren. En die had het mij leerd. De oren jongens leeuwden mij net, dat kook voor. Ze zegen mij aan en laken me wat. Jetse kwam overeind en roen naar mij toe. Hij stier nog vlakje over mij en joeg mij zijn checkje. Hier, zei hij. Doe dan, Tito. Dit dan een sjen als een kerel best en geen zuurtje. Ik ging steen en pakte het checkje aan. En wils ik van heel dicht bij Jetse aanzeg, nam ik een trekje. Het smaakte vies en ik proef een branderige smaak in mijn moeder doet ik de reek binnenkrijgen. Ik ging maar mijn holle nog dichter naar Jetse toe en blies hem alle reek in het gezicht. Hij zei niet. Ik nam nog een trekje en nog eens blies ik de reek midden in zijn snuit.